Hey, hallo. Waar woon je liever? Horst aan de Maas of Horst aan Zee? Misschien hoef je helemaal niet te kiezen. Want zoals je misschien al wist, gaat het niet zo goed met ons klimaat. De zeespiegel stijgt meer dan goed is. En als dat zo doorgaat, komt een deel van Nederland misschien wel onder water te staan. Dus vinden wij dat het tijd is voor actie. Jij ook? Duurzame energie in plaats van energie van kolen en aardgas? Daar willen we naartoe. Wind- en zonne-energie. Daar hebben we op wereld, maar ook op landelijk niveau, afspraken over gemaakt. Zon en wind, is dat alles? Voorlopig wel. Er komen vast betere manieren, maar nu moeten we het daarmee doen. En wachten, dat is geen optie. Het Horst aan de Maas van de toekomst gaat er anders uitzien. Dat is zeker. Maar de vraag is vooral, hoe gaat dat eruit zien? En onze vraag is dan aan jou of jij erover mee wilt denken. Want het gaat tenslotte over jouw toekomst. Doe je mee? Het kost slechts 5 minuten van je leven. Moet kunnen toch?